Bruxelas, 2012. Queridos, vocês me perguntam o que vim fazer aqui, e na maioria das vezes respondo que não sei direito, que vou procurar algo e provavelmente encontrar. Provavelmente. Essa nunca foi uma resposta completamente sincera. Existem algumas diferenças entre esperar encontrar e procurar ativamente. Pouco antes de sair de São Paulo, escrevi um pequeno exercício para mim e para vocês. O exercício era o seguinte: observe como andam as pessoas ao seu redor. Qual a torção de seus pés? Como se resolvem as curvas? Onde mora o equilíbrio de seus corpos? O que vestem? Como vestem? Algo te interessa nelas? Seria bom convidá-las para um café? Talvez uma cerveja? Caberiam elas em seu mais novo filme? São personagens ficcionais? Por quê? Evidentemente, esse exercício só alcança a superfície das pessoas e as ficções que tentamos impor a elas. Isso eu poderia fazer em casa. Não seria necessário vir a Bruxelas e dizer que estou fazendo um filme. É preciso fazer novas perguntas, perguntas básicas. Outro exercício. O que as pessoas fazem? Como fazem? Por que elas fazem o que fazem? Ou então, o que as move?
Mijn papa heeft een restaurant in Gent en die kent eigenlijk heel veel mensen. Dus voor mij was dat niet zo leuk. En dan wou ik studeren en voor fotografie kun je beter in Brussel studeren. Dus dan ben ik naar Brussel gekomen en ik ben hier eigenlijk blijven hangen. Dat leeft veel meer dan Gent en dus voor mij werkt dat beter. Ja, ik volg momenteel avondschool voor brood- en banketbakker. En ik zou graag mijn eigen zaak openen hier in Brussel voor taarten te verkopen. En dan kun je bij mij taarten komen eten. En normaal gezien over 2-3 jaar zou ik toch moeten opengaan. Ik zou dat graag combineren. Als in dat ik, als mijn taartwinkel open is, dat ik daarnaast ook een galerij kan openen in hetzelfde gebouw eigenlijk. En dat ik dan, als dat goed draait, zelf deels in de winkel zal staan en deels foto's kan nemen. Maar momenteel ben ik daar niet zo hard meer mee bezig, omdat het allemaal veel geld vraagt en veel tijd en veel geregel. En ik kan dat moeilijk combineren met mijn gewone job. Dus ja, misschien als ik daar geld voor heb en daar tijd voor vrij kan maken, dat ik dat wel doe. Maar voor mij is dat niet meer prioriteit. Op het moment is de grootste zorg, denk ik, voor mij geld verdienen. En ik zou dat heel graag doen binnen film, maar ik weet ook dat dat niet iets is dat van de ene dag op de andere gaat gebeuren. Maar dat wil niet zeggen dat ik daar ondertussen, dat ik niet met film zal bezig zijn en dat niet iets is wat ik constant mee gaat spelen. Ik ga dingen blijven schrijven, ik ga dingen blijven maken. En ik denk dat dit voor mij een jaar is dat ik echt moet gaan zoeken wat aan mijn plaats is en waar ik terecht zal komen. En dat gaat tijd vragen. Maar ja, ik wil wel zo ambitieus zijn om daar toch mijn leven van te maken en om niet gewoon iets anders te gaan doen, gewoon omdat het makkelijker is. Eu não precisei procurar os amigos que fiz por aqui. Enzo e Marie, por exemplo, encontrei por acaso. As circunstâncias tornaram nosso encontro inevitável. Ik denk niet dat er echt een plaats is waar ik heel veel belang aan hecht. Maar er is wel, en dat ligt niet aan de plaats of zo, maar dat is een ritueel dat ik mij heb aangekweekt sinds dat ik in het centrum woon, denk ik. Maar er is een acht in het centrum die ik altijd wandel. Op momenten dat ik gewoon niks te doen heb, of op momenten dat ik moet nadenken over dingen, of op momenten dat ik net niet wil nadenken over dingen, dan wandel ik daar. Soms gewoon om op mijn gemak te zijn, maar soms ook gewoon omdat ik weet dat het wel een plaats is waar ik mensen kan tegenkomen, waar ik mee kan praten. Dat is soms ook fijn. En dat klinkt heel stom, maar dat is wel iets dat ik de laatste 2 jaar al vaak gedaan heb. Daar gewoon, soms 1 keer, soms 2 keer. Soms meerdere, soms een keer 's ochtends, een keer 's avonds. Soms is het zelfs niet bewust en maak ik iets groter of zo, maar ik wandel daar wel. En dat is eigenlijk de plaats die Dansaert. Ik wandel dan door de Vlaamse Steenweg, helemaal tot op het einde. En dan keer ik langs het kanaal terug naar de Dansaertstraat. Aan de markten, daar kruis ik eigenlijk. En dan doe ik hetzelfde naar de andere kant, naar de beurs toe. En ik blijf die eigenlijk... Ik ben daar wel trouw aan. Soms maak ik ze iets kleiner. Maar het is meestal wel die. Dat is wel een belangrijke plaats voor mij. En dat is ook... Ja. Dat is mijn 8 een beetje, denk ik. Het was een zaterdag. Ik had de hele ochtend gewerkt. Ik weet dat nog heel goed, omdat er die dag geen stokbroden waren. Omdat er iemand iets verkeerd gedaan had. Dus voor mij is dat wel een dag die is bijgebleven. En het was een mooie dag, de zon scheen.
Dus toen mijn vriend stuurde dat hij buiten stond, dan was ik wel blij dat we nog iets konden doen. Hij stond op het pleintje niet zo ver van mijn werk, samen met nog een vriend van ons en dan 2 andere mensen die ik eigenlijk helemaal niet kende. En ik werd snel geïntroduceerd en dat waren jullie dan, de 2 Brazilianen. Die waren nog maar pas hier, nog 2-3 dagen hier of zo. Dus nog een beetje Brussel aan het verkennen. En dan is het altijd wel leuk als je nieuwe mensen leert kennen. En voor mij is dat sowieso wel leuk als ik nieuwe mensen leer kennen, omdat ik dan... omdat je dan over andere dingen kunt babbelen dan dat je doet met de mensen die je wel kent. En sowieso, als dat niet in het Frans is, dan ben ik al blij, omdat ik de hele dag Frans moest spreken op mijn werk. Dus ik was wel blij als ik dan in het Engels kon spreken. En zeker als dat is met mensen die zelf ook dingen zeggen. Dus dat deden jullie wel. Dus dat was, voor mij was dat wel een goede indruk, omdat als je ergens toekomt waar dat je niemand niet kent, dan is dat soms moeilijk om dingen te zeggen en echt mee te gaan in de groep en te doen alsof je er gewoon bij hoort. Maar dat voelde eigenlijk wel direct vrij gemakkelijk. En we hebben veel gelachen die middag, dus dat was wel ontspannen. Vooral omdat we met Bram hebben zitten lachen, maar... Wacht. Maar ik moet altijd wel lachen als er grapjes worden uitgehaald met mensen, zeker als ze het zelf niet doorhebben. Dus voor mij klikte dat wel vrij direct. We hebben dus eerst gewoon buiten gezeten voor een hele tijd. En dan is er nog iemand bijgekomen, maar die is eigenlijk niet lang gebleven. En dan zijn we op café gegaan. En eigenlijk op café leert je de mensen het beste kennen, vind ik toch. Omdat je veel ontspannender bent. En dat je al gemakkelijk een gesprek niet per se kunt sturen. Maar meestal komt dat wel op niet zozeer persoonlijke dingen, maar je leert daar wel de mensen echt mee kennen. Dus ik moet zeggen, nog nooit had iemand mij gevraagd of ik gelukkig was terwijl ik op café zat. Omdat het toch wel een serieuze vraag is. Waar dat ook een serieus antwoord op gegeven moet worden. En ik weet eigenlijk niet meer wat ik ging zeggen. I forgot what I was going to say. Queria entrevistá-los como um casal, mas seu namoro terminou entre a entrevista de Marie, no domingo, e a de Enzo, na terça. Dividiam a mesma casa, não sei como vão ficar. Pensando em retrospecto, meu exercício de aproximação das pessoas foi irresponsável. Mas não existe volta. Sí, no, de momento estamos muy a gusto, no discutimos, nos gusta la casa, nos sentimos en nuestra casa. Sí, me gusta la casa, es importante que te guste la casa. Hay una puerta. Hay un espacio para cada uno si queremos, cada uno estar en sus cosas. Nos gusta que venga la gente, que vengan amigos, que venga gente. Gracias. Y no sé, es bonito también vivir en pareja, tiene sus ventajas. A mí me gusta, ahora mismo me gusta, es lo que me apetece. Bueno, simplemente estoy abriendo un abanico de posibilidades para ir a hacer prácticas en el extranjero si saliese algo muy interesante. Pero a María no le gusta esta idea porque se lo toma todo de una manera un poco dramática. Se pone en el peor de los casos. No me lo tomo de una manera dramática, pero sí que pienso que yo por lo menos sí que tengo ganas de también estar un tiempo en un sitio, porque al final es siempre un sitio, luego otro sitio, luego otro sitio. Y es un rollo también, porque no puedes como desarrollar nada con tiempo, y una vez que conoces un lugar, que empiezas ya a conocer gente, que
sabes cómo funciona, que empiezas con el idioma, largarte otra vez, ¿no? Entonces yo ahora sí que me apetece, ahora que ya conozco Bruselas, que conozco Bélgica y que ya me he esforzado por hablar el idioma, por integrarme, por conocer, me quiero quedar un poco aquí. No, el hecho es que estoy buscando trabajo y estoy abierto a cualquier cosa, pero siempre teniendo en cuenta que a mí me apetece estar con María. Bueno, pero es que ahora lo que no quiero yo es que se convierta esto en una adulación falsa que no se cree nadie. No, claro que no, claro que no. Yo intento también valorar mucho en qué momento me veo atado a alguien, y no es atado, no es nada de atado, ¿sabes? Son más fuerzas electromagnéticas. Je pense que c'est question aussi de centre d'énergie, quoi. C'est le moment où toi, tu es plus... Ton énergie de bouger est plus forte que la mienne de rester ou de bouger ailleurs. Alors, ton énergie va pousser vers là et moi, éventuellement, je peux te rejoindre. Mais c'est pas que ça. Pour l'instant, on n'a pas... Ça a été ça. Ça a été ça. Toi, tu m'as rejoint. Je t'ai rejoint, toi, tu m'as rejoint avant, moi, je t'ai rejoint après, parce que les deux choses se combinaient bien, quoi. Qu'est-ce qui se passe Et maintenant? on a fait pour que les choses se combinaient bien. Moi, ça pouvait aussi ne pas me exalter, l'idée de venir à Bruxelles. J'ai dit oui. T'as trouvé ton compte. J'ai trouvé mon compte. Est-ce que tu vas rester? Pour l'instant, dans l'idée que, voilà, toi, t'es là aussi, moi, je peux aussi ne pas bouger pour l'instant. Après, bien évidemment, si je pars dans les rêves, je te dis, j'aimerais très bien, et tous les deux, on a déjà parlé, de l'université à Montréal. Je vais peut-être partir un jour et décider effectivement de faire cette chose. Et jamais, si ce sera le cas, effectivement, alors il y aura cette chose à Montréal qui va m'appeler. Mais bon, c'est toujours... Tu pars à Montréal, moi je vais en Italie. Bon, je ne veux pas partir vraiment à Montréal, on ne sait pas. Formidable. Ça sera formidable. Sans doute. Anyway. Ouais. Anyway. C'est pas complètement tort. T'as pas complètement tort dans le moment dans lequel tu dis effectivement oui, c'est vrai, toi tu veux partir pour l'Italie, moi je dis non, mais c'est pas un non Je veux dire, définitif, quoi. Si je pense que cette question a trait à des choses plus personnelles et qui ne regardent pas un autre, j'avais raison. Tu peux pas répondre comme ça, Légèrement. ni à une caméra, ni à personne, en disant hop, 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 hop. Non. C'est un petit peu plus compliqué. C'est hyper personnel, oui, mais c'est pas que les questions sur le passé sont moins personnelles juste parce que le passé est parti, quoi. Non. Alors, le futur est plus incertain, donc du coup, tu te sens plus touché, mais c'est quand même toujours dans le délire d'une projection qu'on fantasme, quoi. Ok. Ça a du personnel, mais moi, parler de ce que j'ai fait il y a 5 ans, de ce que, comment moi et toi, on s'est connus et tout ça, c'est hyper personnel. C'est pas pour le fait que ça a eu lieu, et donc c'est sûr et certain, et c'est figé, parce que maintenant, ça appartient au passé, on va plus le changer, qui n'est pas personnel, quoi. Moi, ça m'affecte plus le passé que du futur. Le futur, je peux fantastiquer. Em poucos dias, estarei de volta a São Paulo. Isso tudo agora parecerá distante. Levarei comigo uma série de exercícios mal solucionados. E, quem sabe, vocês possam encontrar respostas melhores que as minhas. De qualquer forma, espero que ainda estejam me esperando. Anyway.